Een bijzonder geslaagde open dag. Ruim 900 mensen uit West-Vlaanderen hebben het hele ziekenhuis en het gezondheidscentrum kunnen bezichtigen. Elke maand doen we minstens een keer dat we daar in de zaal een live programma maken. We nemen al spulletjes mee. We hebben dan plaatjes voor de mensen. Dat zijn de leukste uitzendingen. De patiënt wordt dus 24 uur gecontroleerd. Ja, 24 is. Kom je s'avonds om 5 of 6 uur binnen tot de volgende morgen 7 uur, 7:15. Dat gaat met een draadloze verbinding naar de computer en daar wordt alles op geregistreerd. We zijn de poppendokters en we zijn er vandaag speciaal voor kindertjes. Die nemen hun zieke knuffel mee en die proberen wij beter te maken bij de poppendokters. En we hebben Zeeland Sam meegenomen, dat is onze troostknuffel. Die helpt kindertjes eigenlijk ook om de drempel richting het ziekenhuis een beetje te verlagen. En om een beetje troost te bieden bij wanneer ze angstig zijn of verdriet hebben. Nou, dank u dokter. En dus vroeger had je een cassette en moest dat uitgelezen worden of op film ontwikkeld worden. En nu heb je maakt een opname en een seconde later heb je het resultaat. Het tweede voordeel is dat het overal beschikbaar is. Dus dat zijn voordelen van digitalisering. We hebben erg veel leuke reacties gekregen. Mensen vinden het gebouw enorm opgeknapt. Dat is natuurlijk ook wel goed te zien. En mensen hebben een goede dag beleefd.